Olé. Pak een ander kaarsje om dat te doen. Nog niet blazen, hè jongens. Ja! Ze zijn al uit. Oei, zeg jongens, zo snel. Jullie moeten nog zingen. Blaaskaken. Di ba happy birthday and then blazen? Jullie hè, ik moet er veel moeite doen. Pak één kaarsje, dat is gemakkelijker dan een zingen. En dan met dat kaarsje de andere kaart. Oh jongens, hey, jongens. Laat ze staan. Zing in Earth happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Allee Jacob, terug. Plaakstok. Happy, ja. Happy birthday, Noah. Zullen we wel zien. Jullie kunnen altijd nog een extra stukje. Ja. En we gaan met kleine stukjes beginnen, jongens. Jullie moeten maar bijvragen als jullie nog Die is al 2 dagen in eten gaan. Dat hij in eten is niet. Ik heb maar chocolade gepakt. Nee? Ja, ik heb dat daarvoor af. Ik wil alleen. Maar het staat er niet zomaar af, jongens. Het plakt er helemaal op, jongens. Ik kan er niet zomaar af. Nee, niet te veel met de handjes, jongens. Noah, en deze met de mond. Noah. Ben je bleek? Ben je bleek, Noah? Kijk, zie je dat stuk op? Nee? Ja, ook al niet. Oei. Tot daar is lekker. Allemaal flink weer taart. Moet die toch maar kapot koken. En ik wil graag met de blazen. And what is your wish, Noah? Hier, Noah. What is your wish? Noah, what is your wish? Harry. Huh? What is your birthday wish? Harry, kom we gaan spelen. Ja, daar kom we gaan spelen. Ja, kijk gelijk. Hé, voilà. Zo. En jullie taart. Ik kreeg het toch niet wel. Ik heb besteld. Ja, maar. Oh, oh je bent brutaal, hè? Moet dat Mag zo? niet, hè? Nu Wow. nog schoenen. Kun je dat aandoen? Nee, dat zijn slippers. Is dat voor de strand? Nee, volgens opa dat is voor de Nee, judo. wat gaat jij nog niet? Maar deze is voor jullie en een Nou strand. weet ik niet. Hier, nog een groot pak. Kan je eens kijken? Nee. Een broodje. Hier staat nog meer in, hè, jongens. Of soep. Wauw, terug Lego. Ik heb gewoon een soep gepakt. Wauw, hier heeft er alle stukjes voor te verliezen. Na 1 week te zeggen, zet het maar in de oven. Echt soep. Noah, je bent verantwoordelijk voor alle stukjes. Zou Ha? dat zo nooit kunnen? Begrijp je mij? Heel laat. En nog een cadeautje voor Nathan. Oh, dat komt terug. En wat moet je zeggen? Wat moet je zeggen? Dank u. Ah.
Kijk deze, hè. Scampi. Scampi, ja. Kijk, de twee. Scampi. Met wat? Spicy. Spicy. Of curry. Mango. Deze? Spicy. In Vandi. Oh, iemand die spicy of exotiek, wat is dat? Dat is Exotic? met exotiek, dat is met curry en mango. Ja. Ja, die? What is... Mister, even zien hè. Dat. Dank u iedereen. Dank u erin. Van wie is dat? Komt van wie? Mama, mag ik zoeken? Iemand die ik niet ken. Je kent wel. Deze? En jouw vriendjes. Nee. Van wie komt die? Van Ik jezelf. weet het niet meer. Hoi. Van mama. Hey, van mama. Ja, kusje mama. Hebben wij al een kusje gehad? Oh, oma ook. Oh, oma la. Kusje. Met jouw stok. Zonderlijk stok, hè. Ah, ja, de plek. Ja, Hij is zoet, heel zoet. Mooi, dan kan bij mama zitten en dan gaan we eten. Good second. Welcome to my YouTube channel. Welkom to my YouTube channel Lollipop. And today is my birthday and I'm opening this kado. Sige na. Hallo. Kaduchi. Hoe zeg je dat? Ja, Frans. Frans. Kan je Frans spreken? Yes. Di ba Frans van yes is oei? Oei, oui. Kazok. Wow. Wil jij nog iets drinken? Kazok van. Water. Flat water, ja. Welk? Karmeliet? ik weet het niet. Dit is een spurken over nagaan. Misschien die zijn al in de strand. Noah, en vertel wat ga je doen met die? Wauw. Kleuren met water. Oei, Noah. Merci. Heb ik toch gedaan? Ja, ik heb nog doorgesneden, sorry. Had ik dat niet mogen doen? Dat wist ik niet, hè? Het biedt alles vol bloemsuiker, denk ik. Hè? Wow, Noah, how old are you? 5 years old. And what will you say to those people who give you a gift from your friends and family? Thank you. Thank you well. Thank you well. That is your slippers for the zomer. En die kleuren. Daar hebben we een
Maar deze kijkkamer is bij wat. Dank voor de kakastot. Voor de hele stad van de kapaka. Nee, je moet lezen. Kom, mag ik lezen voor jou? Nog een keer. Van harte proficiat met je 5e verjaardag. Vanwege je matches. Nathan, Jacob, Victor. Veel plezier van jouw verjaardag. Ook andere vriendjes. Ja. Mooi hè? Kijk Noah. Lego van de airplane. Meron zijn de kono. En dat is een auto. Dat is een en hier zit de keihard. En deze ook. Kijk. Monster truck. En de raceauto. Wat is dat ook? Ben je blij vandaag? Ja. High five. Noah, high five. High five. Wow. Thank you. Don't forget to subscribe this YouTube channel. Bye bye. Say bye bye, Noah. Bye bye. Kijk hier. Bye. Bye bye.